Hey, guten Tag. So, nu zijn we bij het nächste potje gekomen. We zijn nog helemaal in den eersten kapitel van den kathechisem. Plautdietsche, sehr schön. En ik geloof, ik weer vielleicht met de 8e vrouw laatst. En ik wil nu hier maar van de 9e vrouw aanvangen. En dat heeft te doen met van de Heilige Schrift er aanveelbaarheid. Op Engels du sagt both the Holy Scriptures. En hier zijn vrouwen, 4 vrouwen en dat is het eerste kapitel vandaag. So ik geloof dat we dan dit video opmerken. Buiten, dat wordt zich zo sparen, dat we nog leicht zijn in het tweede kapitel met aan te gaan. Aber vielleicht laten we dat toch, maar laten zo het tweede kapitel wordt op een ganze video naar doen. Ja. Hey, hoop me te goed dat ik met hier zo'n hand doe, maar dit is real life, niet? Zo staat het. Einmal einer zette video's, die zijn alle zo smak gemerkt, maar, I don't know, falls ein bisschen so einer so dort, wat alle op ihrem sagt, weet je wat ik meen? Weet je wat ik meen te zeggen? So ja, ik ben in Zacatecas geboren, mir erstmal aangegeven in Durango, Mexico, en wanneer ik 10 was, dan zijn we maar van Durango, Mexico, hier naar Canada gekomen, so ja. En dat was in 1990 en nu vandaag in Dutemas 2025. Wauw. Ja, de tijd blijft bloos niet stil, nee. So nou hier, wat hebben we hier? Een blad, 2 bladeren. Oké, de 9e vrouw. Zeg je right? Oké, sehr goed. Wat meinen we met, oder wat is de Heilige Schrift? Dat is een schöne vrouw. Dat zijn de Schriften im Oude en im Nieuwe Testament, die we de Bibel nennen. De 10e vrouw, zijn deze Schriften Gottes Woord? Zijn die Gottes Woord? Oder was von Menschen geschrieben, nicht? Was wat mensen zich gaan uitgedacht velen en wel geloven zo, ja, dat zijn pas zonder wat han moet ik wat uitgedacht en die han ze wat opgeschreven. So de vrouw is hier, zijn deze Schriften Gottes Woord, wat we nennen de Bibel, de Oude Testament en Nieuwe Testament? En de antwoord is ja, dan alle Heilige Schriften zijn van God aangegeven. En wieder de nächste vrouw, zijn die niet uit menschlichem Willen geschreven worden? Kijk, dat is ook al dus een beetje met en de antwoord is hier, nee, Gott seine heilige Menschen haben geredet und auch also geschrieben, gedreven von dem Heiligen Geist. So, das wat wir bekennen, dass die Bibel ist geschrieben von Menschen, aber durch den Heiligen Geist. Der Heilige Geist hat gewesen, was sie sollen durchschreiben. Amen. So, du können uns auch vertrauen. En het is schön denken, als we zijn geleerd van jongen van onze Hintergrund, we bekennen dat de Bibel is Gottes Woord. So waar we ons naar dat richten, immer waren op dat Bier. Amen. En deze kathechisme wordt das mal opgesteld, sehr fern das kort gevoed, de vrouwen antwoorden, dat is een leer van de Bibel, maar de kathechisme is niet de Bibel zelfs. So de nächste vrouw is de Heilige Schrift de reine waarheid? En de antwoord is, ja, dan alles wat du bent van Christus vorher gesagt worden is, dat is ganz krachtig zo erfüllt worden. So, hier redt het al een beetje van den Heiland, wat nog moet komen. Maar echt de armen Eifer zegt God al in 1 Mose 3:15, dat hij wordt den Radar schakken. En hij wordt de mensen er zin wegnemen. Wow. Amen. So, armen Eifer wissen al, ganz am Anfang dat du wordt einer komen een dag om eind te raden. Amen. Halleluja. En zo de nächste vrouw is hier de 13e vrouw. Is dat zum Nutzen, wenn man de Heilige Schrift veel lezen deed? Ja, dat is een schöne vrouw hierbij, niet? En de antwoord is ja, wenn man van kindheid en de Heilige Schrift weet, dan kan die ons leren wo wir können seilig worden, aber wir müssen Gott seinen Heiligen Geist beten, zodat hij unserem Verstand Licht gibt. So dat is das Wichtigste. Der Mensch kann nicht uit zichzelf
das Wort Gottes verstehen, wenn, so die Bibel sagt, zu den Juden, ich dachte das auf Englisch denken hier, aber wo will ich das auf Deutsch sagen? Ich wollte auf Englisch sagen. To the Greeks, it's foolishness, in order to the heathen. And to the Hebrews, like Israel, it's a stumbling block, so I like to do. To the heathen, as it zo'n wat nicht anhalen dat. So kijken dat het aan. En to Israel wird dat in beetje een stein, wo ze met een fout non doen, ze segun doen en zijn doen niet, en waren een volgende eeuw. Aber wahrscheinlich, wenn sie dann fallen würden, dass sie würden sich dann zu sein kriegen. Amen. Aber der Titel kommt, sagt die Bibel, dass wenn der Soul von der Herden ist, was erfüllt wurde, dann wird das ganze Israel aus einer Nation, aus einer Nation, wird gerat. Wow. Wie sehr interessant, wenn wir hier über das denken dann. Und ja, was du haben bei den Kathechisem. Und dann nächstes Mal gehen wir in den zweiten Kapitel dann. Ja, Gottes Fried, mutig verder weg.